De wijk Te Werf Oost gaat op de schop. Van de 355 woningen die er nu zijn, worden er 322 gesloopt. Hiervoor in de plaats worden 519 nieuwe woningen gebouwd in een nieuw plan waarbij een moderne autoluwe wijk gaat ontstaan waarin het prettige wonen zou moeten zijn. Woningcorporatie Rijswijk Wonen organiseerde een informatiebijeenkomst om haar plannen uiteen te zetten. We hebben op dit moment 590 woningen. Er is een mix plus nog 23 bestanden. De 23 die ik heb aan het begin aan jullie laten zien. Het idee is dat deze 50% is een vrij sector en 50% zijn sociale woningen. Nou, dit beeld is nieuw verdeling. Vanuit het ontwikkelkader, vanuit de gemeente zijn er een aantal ambities geprojecteerd. Dit zijn de binnenhoofden, die volgen de huidige, zo goed als de huidige structuur. Dit is de Karel Doormanlaan en dit zijn de appartementen tussen de Karel Doormanlaan en de Churchilllaan. Nou, een hele belangrijke ambitie die Verdelen ook al heeft benoemd is dat we de wijk autoluw willen maken. Dus het parkeren gaat plaatsvinden onder de binnenhoven en onder de appartementen. Wat betekent dat we heel veel ruimte hebben voor een groene inrichting. Er gaat nogal wat gebeuren. Het is heel erg ambitieus. Wat vindt u van het plan? Als je kijkt naar de plannen, dan zie je dat er wel een behoorlijke toename is van het aantal bewoners op hetzelfde oppervlakte. Er is bijna sprake van een verdubbeling. Er komen dus ook heel veel appartementen, er komt dus hoogbouw. Sommige zijn 13 hoog, andere 8 tot 9 hoog. En er komen dus in totaliteit meer bewoners, dus meer auto's, meer mensen. En dat is uiteindelijk dan de tol die we gaan betalen, denk ik. Hè? Rijswijk wil gewoon heel erg groeien. Maar de vraag is of dat de leefbaarheid van zo'n wijk wel verder onder druk gaat zetten. En daar heb ik wel moeite mee. Voor een sociale woningbouw is dit zeker heel vernieuwend. En we hebben met de gemeente een hele hoge ambitie op het gebied van groen. Dus we gaan daar nog een werksessie over hebben met de bewoners. En dan gaan we kijken naar hoe we die groeninvulling willen gaan doen. Maar de gemeente geeft al wel aan dat zij juist gaan voor natuurlijk en voor biodivers. Daarnaast zijn we nog bezig met flora-fauna onderzoek. Dus dat betekent dat we kijken welke diersoorten hier ook goed een plekje kunnen vinden. En hoe we die dan ook kunnen gaan faciliteren. Naast dus dat de bewoners er gaan wonen en ook gebruik gaan maken van het groen. Dat er ook beestjes gebruik kunnen gaan maken van het groen. Ja, de wijk gaat natuurlijk nogal veranderen. Hè? Want we krijgen natuurlijk, ik noem maar even woontorens. Wat ze daar niet gewend zijn. Hebben de mensen daar moeite mee? Het gaat dus om de bewoners en omwonenden. Hè. Dus dat omwonenden die blijven en die gaan een verandering zien en meemaken van het gebied. Natuurlijk zijn daar wel bedenkingen en zorgen over. Dus voor het bestemmingsplan, er komt eerst een ontwerpbestemmingsplan, mochten mensen hun zienswijze indienen. Dus een soort bezwaar, of in ieder geval hun mening konden ze erover geven. Dat wordt formeel beantwoord in een nota van zienswijze. En er zijn 11 binnengekomen, zowel van bedrijven, omwonenden, bewoners die hun mening hebben en zorgen hebben. Ja, en dan moeten we heel gewoon goed kijken wat kunnen we daar mee doen. Kunnen we het plan nog aanpassen of goed onderbouwen waarom we bepaalde keuzes hebben gemaakt. Ja, de zorgen zijn er altijd. Het is hartstikke mooi natuurlijk, alles op papier. Maar er is natuurlijk een beetje angst. Die wijk is al zo, die bestaat al zo lang. Ja. En nu gaat dat ineens allemaal veranderd worden. Ja, dat snap ik. Alles wat verandert is natuurlijk. Ja, je weet niet wat er gaat komen. Dus dat brengt angst met zich mee en terecht. En daarom is het ook gewoon goed om dit soort momenten te hebben. Om bewoners mee te kunnen nemen in wat we doen en wat zij graag willen zien. En ja, dat we ook gewoon gezamenlijk kunnen kijken. Oh, wilt u het liever zus of wilt u het liever zo? Het zou mooi zijn. Een klein plekje kan geven. Ja. En het zou mooi zijn als het zover is dat we samen door de wijk kunnen lopen. En dat het natuurlijk dan dat kunt zeggen. Wat is het mooi geworden? Ja, dat zou super zijn.